Jongens, het is tijd voor de allereerste prijsvraag van 2016. Wow, wat vet. Nou, en het is niet zomaar iets, het is echt heel bijzonder. Want wij kregen namelijk van EA, kregen wij deze Star Wars t-shirts. Nou, we kregen er natuurlijk sowieso een paar extra, want Peter wilde er ook een en Tom wilde er ook ongetwijfeld een. Maar we gaan er ook 5 weggeven aan jullie. En normaal gesproken kun je bij ons gewoon reageren. Maar we wilden het nu even anders doen, want we kregen namelijk ook dit boek kregen we erbij. Dat is namelijk de officiële Star Wars trilogie. En ik zeg trilogie, want het is een Nederlands vertaalde Star Wars boek. En de prijsvraag werkt als volgt. Ik ga een stukje voorlezen uit de Star Wars trilogie. En jullie mogen raden uit welk deel dat is. Maar het wordt hilarisch, want het is sowieso helemaal Nederlands. Dus daar komt het, ja? Onmiddellijk rechte Vader zijn rug. Maar hij durfde niet naar het gezicht van zijn meester te kijken. Hij sloeg in plaats daarvan zijn ogen neer en keek naar zijn eigen zwarte laarzen. Wat zijn uw bevelen, meester? Vroeg Vader met de plechtigheid waarmee een priester zijn god benadert. Er is een ernstige storing op het gebied van de kracht, sprak de keizer. Ik heb het gevoeld, antwoordde de Dark Lord ernstig. De keizer benadrukte het gevaar toen hij verder sprak. Onze situatie is uiterst hachelijk. We hebben een nieuwe vijand die onze nederlaag kan veroorzaken. Onze nederlaag, wie? De zoon van Skywalker. Je moet hem vernietigen of hij zal onze ondergang zijn. Skywalker. Het was een onmogelijke gedachte. Waarom zou de keizer zich zorgen maken over deze onbelangrijke jonge man? Hij is geen Jedi, redeneerde Vader. Hij is gewoon maar een jongen. Obi-Wan kan hem niet zoveel geleerd hebben dat... De keizer viel hem in de rede. Hij heeft de kracht heel sterk in zich, hield hij vol. Hij moet uit de weg geruimd worden. Dat stuk. Kortom, uit welke Star Wars film komt deze passage? Laat het hieronder weten. Laat ook je maat weten. En wie weet maak jij kans op de fucking vette Star Wars t-shirt.